Wat een verschil met juster. Doe wat op plakken 17, 18 en 19 graden. En juist een koude dag voor het gevoel in ieder geval maar die stevige wind. En dat zelf voorlopig ik aan de koude kant blijven. Koel waar, zeg maar. Joen en vannacht is het nog warm, het is een zon of 8 graden. Maar dat komt ik voor rekening van de bewolking. En er valt dus even wat hele lichte rein, stelt net al te volle voor. De windmol die is matig ontkrachtig en die komt uit het noordwesten waar de krachtige wind in het kust- en waardgebied. Morgen dag. Ja, bewolking en nog eens een keer bewolking. En misschien in het oosten een beetje rein, maar verder is het toch meest of heel droog. De temperaturen morgen ik denk zo bij de 10 of de 11 graden heen. En de wind uit het noordwesten waait nog altijd matig ontkrachtig. De krachtige wind natuurlijk in het kust- en waardgebied. Wel, morgen en nacht. Rein, lichte rein, dat zet sneeuw nog even terug. Dus naar het vooruitzicht. Sneeuw eerst wat rein, daarna het droge waar, vooral in de midden. En een temperatuur om bij de 9 graden heen. Nog altijd die stevige noordwestenwind. En dan snijden. Ik bewolking, maar het lijkt het wel droog te blijven. 9 graden, een koele dag. En we kennen erop uit, maar het blijft droog. Dan terug naar de manje, betiden rein of lichte rein, 9 graden. Een kil waartype. In de joentijd, in de nacht misschien al buien, maar komen ze op hagel. En de nachten, die worden kouder takken mikken. Tiese en wijze misschien wel 0 of min 1. Bij Matamon, maar weer even in het waarsje.